goedemiddag. Hoi. Meneer, wat heeft u een fantastische fiets? Dankjewel. Ja, wij maken een televisieprogramma voor de Limburgse Omroep. Ja? En wij reden hier langs en onze cameraman zei van, let eens op die fiets. Ja? Ja, daar kun je moeilijk langs kijken, hè? Ja. Waar komt u vandaan? West-Afrika, Guinea. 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 Maar u spreekt wel gewoon Nederlands? Beetje. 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 Nou, tot nu toe gaat het vrij aardig. Ja. Ik kan precies zien wat uw leesbril is qua sterkte. Dus waarom haalt u het stickertje niet eraf? Nou, werkt het zeer behouden met sticker. En waar bent u naar op weg? Waar gaat u naartoe met de fiets? Maastricht. Huis in Maastricht. Oh, dat is vlakbij. Ja. U woont ook in Maastricht? Ja, ik woon in Maastricht. En omdat het regende, dacht u? Ben ik hier voor een beetje noteren, schrijven. Wat schrijft u, als ik vragen mag? Oh, geneeskunde voor landbouw. Oh, wat grappig. Ja. Maar gaat u nou echt op zoek naar die planten? Niet opzoeken, maar gebruik maar voor de werkstuk. De werkstuk voor de landbouw. Een werkstuk voor de landbouw. Ja, En dat maakt u. ja. Maar aan wie gaat u dat geven? Voor mijzelf. En dat komt dan dat komt bij u in huis? Ja, toekomstpijlen. Misschien. Misschien. Ja. Als ik leef, dan wel. Hey, en wat doet u zo de hele dag? De hele dag, dus dat is dit werk, ben ik daar van alles. Geneeskundig. En hoe lang geleden bent u vanuit Guinea naar Nederland gekomen? Oktober 92. 92? Ja, Dat is bijna 30 jaar geleden. ja. En wat heeft u al die tijd gedaan? School geweest, gewerkt. Waar bent u naar school gegaan? Brabant, Zeeland. Oh, dus u bent altijd wel een beetje een reiziger geweest. Ja, geweest. Klopt. En wat voor opleiding heeft u gedaan dan? Motorvoertuig. Pardon? Motorvoertuig. Motorvoertuigen. Ja. Heeft u in een garage gewerkt? Ja. En toen gewerkt. En bij een DAF-truck. Hey, en de symbooltjes die ik daar bij u zie, Ja. waar is dat voor? Dat maak ik voor symbool voor de gezondheidszorg. Die maakt u zelf. Ja. En waarom zitten die precies hier? Dat is voor de andere training. Een training? Ja. Maar wat traint u precies dan? Bijballen training. Pardon? Bijballen. Bijballen training. Hoe gaat dat dan? Dat gaat voor mijzelf. Bewegingcontrole. De beweging? Bewegingcontrole. Oké. Ja. Maar heeft u daar die dingetjes dan bij nodig? Soms wel, soms niet. En waarom traint u uw bewegingscontrole? Nou, als ik deze aan, heb ik een ander gevoel. Als ik uithaal, dan heb ik een andere gevoel. Daarom heb ik soms deze. Oké. Ja. Dat is de reden. En werkt u nog steeds in de auto? Nee, niet meer. Niet meer. Waarom niet? Ja, want er was afzendkrachten. Ja, dat was 96, 97. Daarna niet meer. Daarna niet meer? Ja.
En hoe komt u dan rond? Waar leeft u van? Daar leeft ik. Ik heb bijstand. Bijstand. Ja, ik heb bijstand uit. En lukt dat een beetje? Ja, Ja? ja. U heeft nooit problemen met eten kopen of... Nee. Nee, Maar gaat u elke dag met de fiets op pad? klopt. En dat is altijd die fiets? Altijd zo, maar niet altijd. Ook voor de gezondheidszorgonderzoek ben ik aan het doen met die bloemen. Is dit onderzoek? Ook een onderzoek voor eigen lichaam. Bent u met het geloof bezig? Met Allah? Ja? Bent u moslim? Moslim, ja. Maar gaat u ook naar de moskee? Soms wel, Soms wel. ja. Maar ja, het geloof zit hier, hè? En hier natuurlijk, hè? Dus dan hoef je niet per se naar een moskee te gaan. Ja, als ik wil. En, is het in Guinea gebruikelijk dat je moslim bent? Ja, De meeste mensen in Guinea zijn moslim. alles moslim bijna. En heeft u geen vrouw, geen kinderen? Nee, ik heb één kind in Afrika. Wat heeft u in Afrika? Een zoon in Afrika. Een zoon. Een zoon. En hoe oud is uw zoon? 32 misschien. En heeft u contact met hem? Niet meer. Waarom niet? Ja, de situatie van hier en daar is veranderd. Als nou die is 32, die kan zelf zorgen. Hè. Met zijn familie, zijn moeders. En mist u hem niet? Nou, als mijn ouders daar wonen, ze zijn met de ouders. Uw ouders wonen in Guinea nog, Ja, maar met uw ouders heeft u wel contact. soms. En hoe gaat dat dan? Belt u met uw ouders? Of, Ik ben geweest, 2 keer geweest. 2 geweest. 98, 99. Dat is al lang geleden, hè? Ja, Maar uw ouders leven nog wel? Gaat u nog een keer terug naar Guinea, denkt u, om daar te gaan wonen? misschien rij ik terug. Misschien. Misschien. Bevalt het u wel in Maastricht? Ja, vanaf 2000 woon ik hier. Maar is het leuk in Maastricht? Geen probleem. Af en toe ik slaap buiten. U slaapt buiten? Ik slaap buiten. Vanaf 2000 slaap ik buiten. Zonder oplossing kan ik komen. Elke dag? Ja. En ook als het heel koud is? Ook. En waar slaapt u dan? Keramiek. Is soms best koud, denk ik, of niet? Ja. Maar goed aangekleed. Goed aangekleed, ja. Warme schoenen? Ja. Ja. Dus eigenlijk, Ja. alles wat u heeft geen huis. Nee. Dus alles wat u heeft, Ja. heeft u bij zich? Ja. En niet veel. Niet veel. Nee. Nou, slaapzak ergens daarin. Oh, de slaapzak heeft u ergens anders. Ja. En u weet al waar u vanavond slaapt? Ergens in ceramiek? Keramiek. En weet u al wat u vanavond gaat eten? Wat ik zin heb. Als u zin heeft. Ja, wat ik zin heb. Dan ga ik dat zoeken. En koopt u dan ergens iets te eten?
Of gaat u zoeken? Bij de restaurant, op het supermarkt. Ja, Wat vindt u lekker? alles. Maar als u nou zin heeft in iets wat u echt super lekker vindt, wat gaat u dan halen? Het allerlekkerste? Alles, Alles! bijna alles. En, oh nee, ja, u bent moslim, dus u zult wel alcohol en zo zult u wel niet... Nou, niet veel alcohol. Geen alcohol bijna nooit.